Dag Ellie. Dag, Fijn dat je Maarten. erbij bent. Ja, dag. Ja, want van waar ben je precies? Ik ben van Zutendaal. Van Zutendaal. Meer bepaald van Wimesmeer. Ja. En je hebt een heel mooie foto doorgestuurd. Laten we misschien even kijken naar die foto, want het is een heel bijzondere plaats. Hè. Je zou bijna niet durven denken dat dat in Limburg is. Kijk even mee. Zeer mooi, ja. Water Ja. en ja, het is een grindgroeve. Ja, Hè? het is een grindgroeve op Grimby. Op de fietsroute 62. Ja. Nee, 61. 61, sorry. ja, maakt niet zoveel. Het is in de 61, buurt. Hè. ja. En hoe ben jij op dat plekje uitgekomen? Ja, dat ligt dus op onze fietsroute. En het is juist de weg over, Ja. de weg naar Zutendaal over. En ja, als je dan daar komt, ja, je moet wel daar naar kijken. En Ja. het is er altijd mooi, of het nu zomer is of herfst, gelijk Ja. nu. In de zomer door de lucht is het water dan blauw en groen. En ja, je hebt er nog zo'n zandbank in. Ja, ja. En dat maakt het eigenlijk zo rustgevend Ja. en mooi. En nu in de herfst, van de kwastrof vorige woensdag nog, Ja. is die achtergrond helemaal geel-oranje gekleurd. En Dus, die dus herfstkleuren elk seizoen zijn geeft wel zijn charme ja, aan die heel, grindgroeven. heel mooi. Wel. Ja. En nu in de winter, want ja, dan heeft het gesneeuwd, dan vriest het. Ga je Ja. daar dan ook nog terechtkomen? Nee, dan zal ik er eerder gaan wandelen. Dat kan ook Maar perfect. ja, er is helemaal rond ja, de groeven Ja. een wandelweg aangelegd. Ja, zal ik aangelegd maar om zeggen. daar, Ja, om daar te wandelen. Ja. En ga je er vaak naartoe? Toch enkele keren per seizoen. Ja. We nemen die route omdat langs daar kan je richting As gaan, maar je kan ook langs de andere zijde naar Rekem, Oud-Rekem. Maar het ongeluk is, als je dan Ja. terug naar huis moet, je moet altijd bergop. Altijd bergen. Altijd. Je kan niet terug in Zutendaal komen, alhoewel de naam Zutendaal zou doen denken aan een dal. Ja, ja, inderdaad. Maar het is het omgekeerde. Ja, maar uiteindelijk wel leuk en goed voor de fysiek natuurlijk. Ja, Hè? ja. Want hoeveel kilometer ligt het van bij jou thuis? Van bij mij thuis maar 7 kilometer. Oké. Maar ja, we maken dan 30, 35 kilometer Ja. die namiddag natuurlijk. En je zegt hè. we? Ja, ik heb een vriendin meestal mee, Ja. dat is Josette. En dat is onze vaste dag, die woensdag. Ja. En daar komt wel eens iets tussen. Zoals de weerman nu zegt dat het gaat sneeuwen, dan Ja, is het dan blijven mogelijk dat jullie we morgen niet Of kunnen koffie gaan hè. drinken of Ja. zo. Ja. En uiteindelijk gaan jullie dan hoeveel kilometer fietsen? Zo? Ja, 30 à 35 kilometer zo. Dat is een mooie bezigheid Ja. toch, hè? We kunnen natuurlijk ook de andere richting op van thuis uit. Ja. Omdat ik woon zelfs op de route 29 in de richting van het Cartevenia. Dat is Ja. dan weer heel anders natuurlijk. Maar hier vind ik het toch wel heel fantastisch. Ja. Fantastisch, hè? Zeer goed. Ik vond het heel leuk dat je hier was om dat plekje ons te leren kennen. Want uiteindelijk, ik had het nog nooit gezien, maar het is zeker de moeite om Ja, daar een het is keertje echt naartoe te moeite. gaan. Hè? Ja. Dus een knooppunt 61 moeten we 61, onthouden. juist de weg over. En dan als, zijn we aan die ja. grindgroeven van Ja. Opgrimby. Fantastisch. Zeer goed, Ellie. Dankjewel. Ja, je kan zelf trouwens ook nog altijd je favoriete plekje doorsturen via de website van toerismelimburg.be, dus toerismelimburg.be. Daar kan je trouwens ook op de foto van Ellie stemmen of op de andere mooie plekjes die zijn aangegeven door onze kijkers.